Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. En dan, we hebben het al even gehad over Koningsdag. Er gaat veel gebeuren in Otrobanda en daarover maakten we de volgende reportage. We zijn in Otrobanda en dat is altijd de moeite waard. En zaterdag tijdens Koningsdag is het helemaal leuk om hier te komen, want dan is er een grote activiteit in de Brede Straat met markten, met activiteiten. Leuk om naartoe te gaan, leuk om Koningsdag te vieren, maar wat precies gaat gebeuren, daarover spreken we met Danielle de Wind van Amor per Otrobanda en Joanne Evers van winkeliersvereniging SKO. Danielle, we zijn hier nu in Otrobanda. Eigenlijk een gewone dag zoals altijd, maar zaterdag gaat het er heel anders uitzien, hè? Ja, zeker. We hebben aanstaande zaterdag, hebben het hele dag door, ochtend, avond, hebben we een mooie bingo in Otrobanda. Ja. Dus lekker gezelligheid, leuke markt, maar ook DJ's, activiteiten voor jong en oud. Dus van alles, eten, drinken, shoppen. Gezellig. En dat is allemaal in het kader van Koningsdag, dat is aanstaande zaterdag. Maar het is voor de eerste keer dat er op zo'n grote manier iets georganiseerd wordt. Ja, klopt. Ik ben dus namens de Amor per Otrobanda en ons doel is om meer leven in te blazen in Otrobanda. En we doen diverse activiteiten het hele jaar door. Maar nu met name met Koningsdag denken we van het kan niet alleen maar aan de overkant zijn, het kan ook aan deze kant zijn. Ja. Dus en ook meer leven in te blazen in Otrobanda. Het is een hartstikke mooie locatie met heel veel rijkdom aan cultuur en heel veel gezellige mensen, leuke mensen. Dus waarom niet om er wat moois van te maken. En je zegt het is vanaf 's ochtends tot en met 's avonds, dus de hele dag kunnen mensen langskomen. Juist, ja, het begint vanaf 8 uur in de ochtend voor de diehards. En je hebt ook diverse markten natuurlijk in Otrobanda. Dus je hebt Coraulanden, Renaissance, Rifford. Dus die hebben ook allemaal gezelligheid, aantrekkingskracht. Ja. En wij sluiten daarbij aan. En wij gaan dus vanaf 8 uur in de ochtend tot 10 uur 's avonds. Maar ook als het langer doorgaat met de gezelligheid, gaat het ook lekker door. Horeca allemaal is geïnformeerd en erop ingestemd. Dus iedereen gaat lekker groots uitpakken. Voor het hele gezin? Ja, hele gezin. De kleintjes, de oudjes, iedereen. Iedereen en ertussenin. Hartstikke mooi, dankjewel. Ja, dank je. Joanne, aanstaande zaterdag gebeurt er hier in Otrobanda een mooie bijeenkomst. Mensen kunnen de hele dag in Otrobanda langskomen, samenwerken met Amor per Otrobanda. Wat is de rol van SKO daarin? Nou, normaal dit is onze we zijn bezig meer dan 35 jaar bezig met vieren van Koningsdag in Otrobanda. Ja. Dus dit jaar hebben we gekozen om samen met Amor per Otrobanda te doen. En dit jaar wordt het een groot feest hier. Goed zo. Ja. Iedereen is uitgenodigd, de hele bevolking van Curaçao kan De komen. hele bevolking is uitgenodigd, families, iedereen is welkom in Otrobanda. Leuk. Ja. Je zegt 35 jaar lang wordt er gewerkt hè, aan Otrobanda en het positieve imago van Otrobanda, meer dan 35 jaar. Hoe staat het nu met Otrobanda? Nou, Otrobanda is echt aan het bloeien. Ja. Ik denk iedereen ziet het ook. We zijn heel erg bezig met nieuwe dingen te doen in Otrobanda en voor Otrobanda ook. Ja. Ook voor winkeliers, cultuur, onze mensen zelf die hier in Otrobanda wonen. Dus we zijn bezig om dingen te organiseren. Ja. Dus het gaat iets mooi worden. Otrobanda gaat echt mooi bloeien.